Ooit was er een meisje genaamd Van Kappen. Ze was op weg naar haar papa weer naar het ziekenhuis. Ze liep door een moeras met een mandje vol lekkers en ze huppelde en huppelde. La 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 la. Maar opeens zag ze achter een boom de boosaardigste draak van het land. De draak zag haar en hij wies haar en Roodkap en viel Roodkapje op dat al haar kleren zwart waren geworden. Ze riep, ha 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 ha, vanaf nu heet ik Zwartkap. En opeens hapslik en Zwartkap die zat boven de maag van de draak. Wacht, zei ze. Hé, daar lag iemand te zwemmen. En Zwartkapje ging er naartoe en zei, hallo, wat doe je? Zijn antwoord was, aan het zwemmen. Wacht, zei ze. De draak was onderweg naar zijn sterrenkast, dat in het duisternis van het boek was. En zei, ik ben er bijna. Wat ben ik uitgeput, zeg. Bij een Zwartkapje. Help, help, riep Zwartkapje. En blijkbaar was er iemand in de buurt van de draak, want ze zag dat er een opening tevoorschijn kwam in de maag van de draak. En toen zag ze een gezicht van een jongen. Ze kroop naar toe. En ze kroop uit de maag. Dan zei ze tegen het ventje, kom mee, het is hier veel leuker, zei hij. Oké, zei Zwartkapje. Ze kwam uit de maag en haar kleren werden terug rood. 5 jaar later in de kerst. Op de rode loper liep Roodkapje met een rode jurk de kerkbrug. De jongen zag hoe mooi Roodkapje was. Pastoor vroeg, wil jij vreselijk rode rest voor even uw leven beklagen aan Roodkapje? De jongen antwoordde, ja. En jij, Roodkapje, wil jij Frederik Roderes voor eeuwig uw liefde verklaren? Ja, zegt Roodkapje. Dan mag je nu de bruid kussen.